past prachtig, ook hier in Den Bosch. Het hoort eigenlijk bij Venrooy. Dat is eigenlijk gewoon een uniek ding, een uniek kunstwerk in zijn totaliteit, vind ik. De historische tuin en het prachtige theehuis waren vroeger het domein van de zusters Ursuline met de leerlingen die in Venray intern waren. Daarna heeft het haar maatschappelijke functie behouden in de vorm van een fantastische beeldentuin van internationale allure. En dat allemaal door de inzet van hele goede vrijwilligers en een klein beetje steun en advisering van onze organisatie. Dat theehuis, dat werd door de nonnen gebruikt. Het is misschien wel leuk om even te vertellen. De meisjes die mochten dan op zondag werden ze losgelaten. Dat wil zeggen onder begeleiding van de nonnen hier naar het park gebracht. De nonnen gingen in het theehuis zitten, zodat ze alles goed, het was omheind, goed konden zien. Dus dan mochten de meisjes helemaal losgaan. En de jongens die zaten aan de andere kant van het dorp. Maar ja, je weet nooit natuurlijk wat die jongens gaan doen. Dus dat vond hier allemaal. Kun je er iets bij voorstellen? Ja. Dat was groot hek, hè? Ja, een groot hek. Ja. En tegenwoordig is het dus een plek voor moderne kunst. Contemporary art, zoals we dat graag zeggen. Maar gewoon moderne kunst mag ook wat mij betreft. Vooral de mannen en de jongens, die dachten wij, waren nooit minder geweest. Maar het bleek al gauw dat zij daar al jaren feesten hielden en stiekem naar binnen gingen altijd. Ja, en toen werd het een beetje een vrijplek voor iedereen. Wat ik daarvan wil zeggen is dat de curatoren Marijke Sieraad en Pascal Mansvelder het heel belangrijk vinden om uit te dragen dat kunst iets meer moet zijn als een mooi beeld. Of een lelijk beeld of een prachtig beeld. Maar dat er vooral een interactie is tussen het park en de beelden. De kunstenaar wil zo min mogelijk over het werk zeggen, omdat iedereen heeft wel zijn eigen iets erover. Vooral de iets oudere generatie, die heeft bijna traumatische ervaringen over het in de schoolbankjes zitten. En wij brengen daarmee ook een educatief project naar buiten voor de jongeren, om daarover na te denken van hoe ga jij om met, zou jij ook op die schoolbanken willen zitten, ben jij heel blij op school, word je wel eens gepest, hoe ga je daarmee om? Dit soort dingen, vraagstukken willen we daarin zetten. En ik merk gewoon, de gesprekken die wij hebben met bezoekers, die verhalen komen vanzelf. Ik vind persoonlijk kunst wel mooi, maar het is ook zo, je mag het ook niet mooi vinden. Dat is gewoon persoonlijk. Er zijn dingen bij wat heel mooi is en er zijn dingen bij die ik ook niet mooi vind, maar toch is dat kunst en een andere mens, dan heeft er weer een ander beeld bij. We waren gewoon enthousiast van dit moet er komen, dit is zo'n gouden formule. En al bij de eerste manifestatie in 1991 was er heel duidelijk het behoefte vanuit de bevolking van dit moeten jullie niet één keer doen, dit moeten jullie vaker doen. En zo is dat ontstaan. En toen kreeg je steeds meer vrijwilligers, steeds meer mensen die iets wilden doen. Kijk, al die gaten en al die kunstwerken en al die dingen hebben we zelf allemaal gedaan. Maar nou zeg je de behoefte vanuit de bevolking, maar ja, als ik een burgerinitiatief denk ik niet meteen aan moderne kunst, want dan denk ik aan een soort elite. Want wat heeft de bevolking nou voor relatie met kunst? Ja, kunst. Je moet er eigenlijk weten waar het over gaat. Want heel veel mensen die lopen dan ergens heen en dan zien ze wat, maar je moet eigenlijk de gedachtegang waarom dat gemaakt is. En als je dat weet, dan krijg je ook een heel ander beeld. Want dat had je ook moeten leren. Want kunst, als je schilderij, je kunt er wel wat duur staan kijken, maar je moet eigenlijk wel veel ergens, zou ik zeggen, ik wil dan ook weten waar het een beetje over gaat, want anders weet je dat. Ja. Gelukkig is het hier terechtgekomen. Wat wij er prachtig aan vinden is dat die als het ware, en waar je ook weer ziet dat de combinatie van natuur en kunst zo mooi bij elkaar past. Want het lijkt gewoon alsof hij uit het bos komt aangelopen met zijn boodschappentassen. Maar als je goed kijkt zie je dat er eigenlijk
qua structuur niet veel van klopt. Hij heeft natuurlijk veel te lange ellepijpen. Hij heeft naar verhouding hele korte benen. Maar het symbool wat het eigenlijk laat zien is dat deze man of vrouw, dat weet ik niet, in dit geval weet ik dat echt niet, zoveel geshopt heeft dat hij gewoon de armen te lang zijn geworden. Het is een vrouw, een man doet geen boodschap. Een man doet niet dragen. Ten eerste is het natuurlijk een fantastisch mooi natuurpark. Het was een plek waar je niet naar binnen mocht, wat altijd niet toegankelijk was. En dat was ook een beetje, vooral in het begin was dat iets van, daar moet ik naartoe, daar moet ik bij zijn geweest. En dan kwam er nog bij dat daar hedendaagse kunst was, maar ook wel kunst die iets te zeggen had. En dat was wel heel erg belangrijk voor de mensen. Die werden toen aangenaam verrast dat dat gewoon in Venray had, dat Venray dit had. Een dorpje als Venray. Ja, en daar werd men trots op. Van wij hebben dit. Mag je dat En wel dat is zeggen, een gewoon dorpje? heel erg. Ja, ik vind wel. Het is nog wel. Ja, toch? Ja. Ja, want ik heb toch voor bekeken bij kunst om dat te plaatsen. Bijvoorbeeld schilderijen die moeten opgehangen worden. Dan moet het binnenin het theehuis, daar zijn hele bruggen gebouwd en huis en dat moet allemaal opgebouwd worden. En dan na 3 of 4 maanden moet dat weer eraf, want het komt er wel een ijs. Dus het vergt toch wel veel inzet, maar die groep die is zo halfvast, die staat als... En zo enthousiast, hè? Ja. We proberen met zo weinig mogelijk, want we kregen wel wat subsidie van de gemeente om het bos te onderhouden. Maar goed, dat is subsidie voor bos is ook niet zo heel veel. En dat proberen we dan wel een keer wat. Kijk, we hebben daar bijvoorbeeld een stuk slang nodig om die planten water te geven. Of we hebben een keer wat bomen nodig, wat we links rechts een keer wat rooien. Dat we ook wel wat aan kunnen planten. Die dingen wel. We hebben een keer wat benzine nodig voor het park, paden schoonhalen, voor blazen, noem maar op die dingen. Dus we hebben wel wat nodig, maar we proberen het in elk geval met zo weinig mogelijk, zo veel mogelijk te doen. En ook al die mensen die meehelpen in het groen en de vogelkastjes ophangen en meehelpen om de bomen te snoeien, die hebben ook niet zoveel met hedendaagse kunst aan zich, maar wel de combinatie met natuur en kunst, dat komt zo fantastisch mooi samen hier. En dat brengt het gewoon waarom we een heel breed scala aan vrijwilligers hebben. Ja. Ja, maar dat verwondert mij dus ook dat het 125 vrijwilligers Ja. Nou, voor moderne kunst. Ja, we proberen om die mensen aan ons te binden. Kijk, we hebben dus bijvoorbeeld een man of 18 technische mensen. De techniekclub, of de klusclub van ons, die wil niet zeggen dat ze allemaal iets met hedendaagse kunst hebben. Dat hebben ze nog niet allemaal. Maar ze ondersteunen het initiatief. Ze merken van, nou, dit is het gewoon. Dit moet ik aan meewerken, want het is gewoon belangrijk voor ons allen om dit te houden. Het symboliseert de mensen in de psychiatrie, waarbij je het moet zien dat dit het hoofd is, dit de nek is, waarbij de nek geknakt is. Aan de andere kant is het van zo'n grote schoonheid en zo'n grote zeggingskracht en zo'n grote geschiedkundige waarde, want Venray is psychiatrische instellingen. Dus het is van hele grote waarde en gelukkig is het hier in het Ouderpark terechtgekomen. Als je vroeger een patiënt ontsnapt of even losliep of net hoe we het noemen, en gebracht en terug, er zijn broer van mij, die hebben ook lang op de vaas gewerkt. En hij zei, dat kunnen ze over 50. We hadden allemaal ook een nummer onder de schoen zitten. Dat was een A en een B-nummer. Een A bewaarde geen vrijwillig opgenomen en een B-nummer via gerechtelijke macht. Toen hadden we ook al doorzaten, 1500 doorzaten. Ja. Ik wil zeggen, zaten alleen niet verder, we zaten volgens mij 2.500, 3.000. Ja, met Sint-Anna en Soldaat samen. Ja. Wel, ja.
Maar ja, dat was ook een werkgelegenheid voor ons. Hè? Ja, hier Venray Ja, en die omstreken. werken, half Venray werkte Ja. daar. En nu hebben we voor 2 jaar terug het plan opgepakt in samenwerking met de Koninklijke Nederlandse Heidemaatschappij en wij als stichting Oderpark om het oude gedeelte, zoals wij dat noemen van het park, om dat weer zo ver als we kunnen en zo ver als we weten hoe het er vroeger uitzag, om dat weer in ere te herstellen. En er weer een park van te maken. Ja, om echt weer een open wandelpark zoals het vroeger was, daar weer van te maken. En je moet je voorstellen, dit was een haag, dit was eigenlijk de scheiding en dit was het gedeelte wat ze in 1899 aangekocht hebben. De allergrootste struikenblokken is en blijft natuurlijk de financiën altijd hè, van het Oderpark. Ja, het is een open deur, maar ik trap hem toch even in. En we zijn maar een heel klein team en voortdurend zijn we bezig om Ja, helemaal goed. te bekijken waar zouden we eventueel nog ergens fondsen kunnen aanvragen. Iets meer lijn, nuplijn vast. En die jongens doen de opleiding bij Helicon Eindhoven. En al een jaar of 10 geleden zijn we begonnen met de klimcursussen te combineren met het Oderpark. Omdat je hier natuurlijk heel veel oude bomen hebt met heel veel dood hout en heel veel kunstwerken die kwetsbaar zijn. Het Oderpark heeft natuurlijk niet de financiën, want het is echt heel duur om zo'n ploeg, om alles zeg maar door een bedrijf uit te laten voeren. En voor ons is dit wel een ideale plek om rustig te kunnen oefenen en op die manier het park een stuk veiliger te maken en duurzaam naar de toekomst te helpen. Dus in die zin is het wel naar 2 kanten toe een hele fijne samenwerking. Verder hebben we nog van het Rijland-collega hebben wij 4 groepen die iedere week 1,5 uur komen. En die doen dan een beetje de rest van het onderhoud. Onder jouw supervisie? Ja. Die oude, kunnen we daar wel filmen? Dit is die oude historische entree. Zo ligt hij er nu bij. En wij hebben er zeg maar, kijk, dan zie je nog een oude poort en oude poeren. Ja. En wij hebben daar een nieuwe visualisatie bij gemaakt. Dat deze gewoon weer helemaal in ere hersteld moet worden. En vervolgens heeft deze ook als inspiratiebron gediend voor de nieuwe entree. Mensen, die poort staat open of dicht, maar de mensen gaan toch altijd erlangs. En niet dat ze dat niet, ze kunnen een stukje verder ook op hoor. Maar dit maakt het wel een mooie entree. Ja, en dan loopt ook echt iedereen daar midden doorheen. Ja, eens. Ja. De andere die je hebt, dit wordt wel voor ons wel de belangrijkste poort. Ja, dat snap ik. Dus een broertje of zusje neer te zetten. Een broertje of zusje van de historische entree. De eerste die ik net liet zien. Eigenlijk moet het dus het is eigenlijk één poort, zou ik zeggen. Of één project, hè? Ja, vind ik ook. Ja. En dan kunnen we voorstellen het projectteam en dan vragen of ze specifiek willen opletten dat die weer open en dicht kan. Ja. Kijk, nu is het natuurlijk omdat het verhangen is, hè, dus die tenant hier aan ons geeft staat. Ja. Maar het heeft ook zeker doordat er een kan vernieuwend. Het is niet makkelijk in deze tijd om geld te krijgen, maar ook om bezig te blijven vooruit te gaan. Nou, we hebben gezegd, we moeten vooruit. Dus we zijn heel blij met het Heidemeer-project. Betekent dat die boom dan weg wordt, denk je? Maar jullie hebben er een officiële planning ook van, tijdwerkschema. Ja. Lijkt me heel verstandig om daar dan onze activiteiten, de entrees en de... Voordat we hier aan dat het één geheel is, want dat heeft natuurlijk ook consequenties met elkaar. Wat je ziet is dat het, ja precies, maar die kop is dus echt een betonnen hoedje, hè? Hoedje. Ja, dat is echt Venray. Ja. Goed, droog en goedkoop. Ja, hè? Ja. Oderpark is een vrijwillige organisatie en is gigantisch gegroeid. Het is echt een groot bedrijf geworden. Hadden jullie dat durven dromen, dat is zo groot zoals jullie met het burgerinitiatief begonnen? Nee, het blijft gewoon een leuke droom voor je in het begin. Hè? Je denkt wel, ja.
En net bij de wegenbouw was die kwaaie tak. Dus. Ja. En door dat mogen wij eruit met 60. Goh. Ja, ja. Want die moeten gewoon geld besparen. Ja, ja. In de bouw. En als u dit maar. Nee? En als u dit gaan doen? Vrijwilligerswerken. Ja, en nou, ik heb dit op het pad. Maar normaal is er al helemaal wat stukjes liggen. En na 7 september werd de expositie weer afgebroken. Dus werk van orde neeën. En dan moet hij mee in Rotterdam, Amsterdam en Den Helder aan het gehaald worden. En dat is ook allemaal weer. Je moet er iets doen. Ja. Je kunt niet altijd bij de motor blijven zitten. Dan zie ik wat die jongeren. Nou heb ik wel gehoord dat het ODA-park op Europees niveau meedraait met de top-expositieplekken voor moderne kunst. Nou weet je, het is zo dat wat we merken, we zijn, ik weet niet of het aan Limburg ligt hoor, redelijk bescheiden. Maar als je kunstenaars vraagt om hier te exposeren, dan merk je al gauw genoeg van ja natuurlijk, graag. Ze komen graag hier naartoe. En daarin merk je van hé, we gaan wel meetellen. Skate, hoor. Ik gaf een rondleiding van middelbare scholieren. En toen zei een van die grapjo's, dat is. Je kunt wel zien dat hij geen anti-roos shampoo gebruikt heeft. Oh. We willen altijd iets vertellen met onze kunst. Het is nooit zo zeggen van god, het is mooi van boven de bank. Of, daar gaat het helemaal niet om. Het gaat erom om juist dat verhaal of dat thema of iets te belichten. Het moet wel ergens over gaan. Het moet er ergens over gaan, zeker. Zeker. Ja. Ja, kijk, het openen van een poort heeft natuurlijk heel veel symboliek. En eigenlijk het openen van deze poort is ook het openen naar de volgende fases in dit plan. En dus ik ben er ook heel trots op dat we vandaag zover zijn verteld. Dat gaan we doen. Ik doe het zware werk en jij het uitwerken. Ja. Zo verdeel ik de taken ook binnen bestuur. Ja, dat dacht ik wel. Think to myself, what a wonderful world. Oh, yes. I see trees of green, red roses too. I see them blooming for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see clouds of blue, clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to